Het is ziekjen van de morgen op Tialf. Alle reetrieders van Team ICO stenen op het ijs. Want we zullen onder oren Jorien Termors en Jan Plokhuizen. Maar de grote vraag is, waar is Letitia de Jong? Even later, bij de presentatie van het reetriedteam krijgen we het antwoord. Ik ben vrijdag gevallen in de training en toen was mijn schouder uitgekomen. Nee, het komt absoluut net uit. Hartstikke koud er toch wel nodig met rieden. Iets minder dan de onderkant. Maar ja, ik doe mijn best om zo goed mogelijk aan de start te staan van het begin van het seizoen. Maar hoe ik van de lijn af ben, dat is nog een vraag. En de komende weken heel mijn best voor de waan. Het eerste reetriedtoernooi van het seizoen begint oer een mannen. In de tussentijd gaat de Jong nog maar haar ploeg op trainingskamp naar het Duitse Insel. Het is alleen nog afwachten wat ze daar de komende weken dwang kan. Het is eigenlijk een heel lastige balans, want aan de ene kant maak ik rustig gewoon aan om de reactie in mijn gewricht zo vol mogelijk te onderdrukken en dat het vocht eigenlijk voor het gaat wat er zit, want daar heb ik nou last van. Maar aan de andere kant, maar het is natuurlijk ook zwaar dat het zo goed mogelijk aan de start stiert en toch wel bepaalde bewegingen meidje kiest. Dus die balans, daar maak ik nou de komende tijd even mee stoeien. De schouderblessure is extra zoer omdat de Jong naar eigen zin een fantastische simmer draait had. Doch bleef ze ambitieus. Het doel is natuurlijk nog steeds hetzelfde. Ik wil me er gewoon tussen rieden en internationaal meedoen met de top. Of dat nou realistisch is voor het begin van het seizoen, dat weet ik niet. Maar in ieder geval, het tweede kwalificatiemoment in december is in mijn eigen absoluut net in gevaar. De reetriedster van Veenwouden hoopt het in elk geval zo gauw mogelijk doch weer op het ijs te staan.